Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Werknemers van de raffinaderij hebben gisteren hun werk neergelegd en overleg met de vakbonden geëist. De werknemers zijn bang om hun baan te verliezen. Lange tijd was het de bedoeling dat de Clash Group op 1 juli de raffinaderij zou overnemen. Maar dat wordt nu op z'n vroegst eind van het jaar. De vakbonden hebben gezamenlijk een plan opgesteld en gepresenteerd aan Refineria di Curaçao om ervoor te zorgen dat de werknemers niet hun werk verliezen. Vandaag wordt daar in de Raad van Commissarissen van de RDK verder over gesproken. De bevolking van Curaçao blijft dalen. De daling werd ingezet in 2017. Uit nieuwste cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek blijkt dat ook in 2019 de bevolking is gedaald ten opzichte van het jaar daarvoor. Dat gebeurde met 1,5%. Op 1 januari 2018 woonden er ruim 158.000 mensen op het eiland. Een jaar later was dat ruim 156.000. De belangrijkste reden hiervoor is dat mensen migreren naar een ander land. De verhouding man-vrouw was begin 2019 bijna 55% vrouwen en ongeveer 45% mannen. Tijdens de avondklok is de criminaliteit op Curaçao drastisch gedaald. Dat heeft minister van Justitie Quincy Girigori gezegd. Daarbij gaat het om onder meer overvallen, moorden en diefstallen. Alleen was er een stijging te zien in de gevallen van relationeel geweld. De minister zegt dat hij heel veel verzoeken heeft gehad vanuit de bevolking om de avondklok aan te houden, omdat op die manier de criminaliteit beperkt blijft. Maar volgens Girigori is het doel van de avondklok om de gezondheid van de bevolking te beschermen. Hij noemt het niet correct om het vanwege een andere reden langer te laten duren. De PAR draagt Anna-Maria Pauletta voor als nieuwe voorzitter van het Curaçaose parlement. William Millison is momenteel president, maar zal binnenkort voor medische behandeling naar het buitenland moeten. Hij blijft wel aan als parlementariër. Het parlement moet nog beslissen over het voorzitterschap van Pauletta. Als dat doorgaat, wordt Steven Walraud de nieuwe fractieleider van de PAR in het parlement. Spectaculaire foto's in de Extra van een verbranding van een grote hoeveelheid drugs. Het gaat om verdovende middelen die onlangs bij verschillende zaken in beslag zijn genomen. Sinds een grote drugsroof uit een politiekantoor in 2018 wordt in beslag genomen drugs op Curaçao niet lang meer bewaard. Vorige week werden 2 marihuanaplantages opgerold. Ook is er in beslag genomen cocaïne verbrand. Meer foto's van brand, nu aan de Haitiweg. Daar stonden gisteren meerdere auto's rond een huis in brand. De brandweer gaat uit van brandstichting, ook omdat vorige week door onbekenden verschillende kogels op hetzelfde huis werden afgevuurd. De politie doet onderzoek. En dan nog positief nieuws. Voor het eerst is er in het CAT-lab van het CMC een pacemaker bij een patiënt ingebracht. Een pacemaker is een apparaat dat het hartritme reguleert op het moment dat het ritme niet meer optimaal is. Eerder zijn er al pacemakers in het CMC bij mensen binnengebracht, maar het ziekenhuis is er vooral trots op dat het nu ook in het CAT-lab is gebeurd. Hierin werken specialisten met hoogwaardige technische apparatuur specifiek aan het verbeteren van hartproblemen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.